Nou, geen flessen bij het dorp hel je. En dan al het staatsgeld wat we krijgen, dat sturen we dan op naar Warschel. Wij binnen OBS streek Tjalbert. Heel veel geld gaan verzamelen, dat wil ik wel zeggen. Oh, daar moet je nog aan tellen. Bij Squallen hebben we een poster opgehangen. En bij de bakker hebben we een poster opgehangen. En bij de slager hebben we een poster opgehangen. I got my money, let's spin it up, go out and smash it. WhatsApp betekent kinderoorlog, want we willen als die welke in de oorlog werken, en willen als die wat leuk leven krijgen. Hallo. Hebben jullie flessen voor wasgeld? Oh ja, die hebben we. Helemaal een boel flessen nog hebben? Ja. Nou, we zetten 1, 2, 3, 4, 5. And then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. 'Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling. Wij vinden wel dat er school met moeten doen, want als maar één squallen dit doet, dan komt er misschien het genoeg geld.